Een stad in wording. Dus welkom in Solar. Vrijheid, natuur, iedere dag doen wat je zelf leuk vindt. Dus ja, ik voel me wel thuis. Op het moment dat het festival er is en klaar is en de camping gaat op, dan waant ze zich inderdaad echt compleet in een andere wereld, in een andere stad. Hè? Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas. Niet het dorp van Wim Sonneveld. Hier zingen ze een ander liedje. Rock'n'roll en maar ook op veel andere leuke dingen. Er is een festivalcamping voor 1300 campinggasten. Solar Weekend trekt 30.000 bezoekers. Voor muziek, voedsel, onderdak en... Dat is een beetje jammer, denk ik. Verbinding is gezorgd. De rest is aan de bezoeker. Herstel de bewoners. Dus je hebt eerst een idee nodig en daarna zoals je ziet, een hele hoop hout, een hele hoop gereedschap. En een hele hoop vrijheid in je hoofd om het voor elkaar te krijgen uiteindelijk. Wat mij betreft is iedereen hier gewoon koning in dit dorpje, of in deze stad. De buren. Er is al veel over gezegd. Peace and love, ja, op Solar. Maar ook de rechter is voor deze editie essentieel geweest. Bijna was het niet doorgegaan. Ik vind het jammer dat het zover is gekomen. Maar nogmaals, we respecteren wel de stap die de bewoners hebben gezet. Want het is natuurlijk niet niets om een extra stad op een gegeven moment in je achtertuin te hebben. Volgende week begint het festival. Waar is het feestje nu? Hier. Hier en vanavond op de crewcamping. Als je een biertje komt doen, gezellig. Solar, stad aan het water. Voor de bewoners even de wereld.